Vandaag bij het Husky-event in Goeden. Daar is laatst een boete opgeschreven, omdat er een overtreding plaatsvond. KikTV gaat vragen wat er is gebeurd. Wat was het probleem? We werden door de dienstregelingen aangeklaagd dat we de honden zouden mishandelen. Zo noemt ze een aantal punten op. En elk van die punten hebben door veeartsen, door gedragstherapeuten, door hondenclubs laten tegenspreken, een verslagje van laten maken. En elk punt van de dienstregelingen is zo op tafel geveegd. De aanklachten slaan nergens op, zeg maar. En waarom hebben ze dat gedaan? Ja, waarom de dienstregelingen dat heeft gedaan, dat durf ik niet zeggen. Het hele grapje is... Wat was de overtreding? De overtreding was mishandeling van dieren, het algemeen welzijn van de honden werd geschaad. Nee, sledehonden lopen erg graag en kunnen ook in moeilijke omstandigheden gaan lopen. Zo kent ook iedereen ze. Het verhaal werd opgestart door een aantal collega-mushers die zelf een soortgelijk bedrijf wilden opstarten, waar het nooit gelukt is. En er zit dus ergens een beetje jaloezie achter het hele verhaal. En hoe lang heeft het proces geduurd om eigenlijk van de boete af te komen? Het hele verhaal heeft alles samen ruim 8 maanden geduurd, zeg maar. En het is nog gelukt ook? En het is blijkbaar gelukt als ik de krantenartikelen en de verslagen van de rechtbank nu lees, ja. Maar zo merk ik dan wel dat je toch wel behoorlijk schade kan krijgen op je bedrijf. Waar je nu mee bezig met de huskies. We krijgen nog steeds een aantal mensen die zich vragen stellen van wat gebeurt er bij jullie. Ik kan daar maar één antwoord op geven. Kom gewoon zelf even ter plaatse kijken en stel zelf vast of dit nu mishandeling is of niet. We hebben een paar mensen in Goeden aangesproken. We hebben positieve, maar ook negatieve reacties gekregen. Zoals Wouter D. Kaluwe zei, kom eens langs wat u ervan vindt.